We hebben de koetsen in anoxiebehandeling laten gaan, zodat we geen besmette objecten binnenbrengen in ons nieuwe depot, zodat ze hier geen andere objecten mogelijk kunnen aantasten. Een anoxiebehandeling is een behandeling waarbij de objecten in een kamer worden geplaatst, waarbij het zuurstof wordt weggenomen en stikstof in de plaats wordt ingespoten in de ruimte en daardoor insecten en aantasting worden vermeden. Die omstandigheden zijn in onze erfgoedfabriek nu wel ideaal om erfgoedobjecten te bewaren. Ja, die koetsen zijn allemaal afkomstig van de Centrale Begrafenisdienst van Brugge. Ze werden eigenlijk tot de jaren 1950 gebruikt. Vroeger was het zo dat de doden werden begraven rond de kerk. Dus in het kerkhof, rondom de kerk, zoals je dat nog altijd kunt zien op veel plaatsen. Maar Jozef II, de Oostenrijkse keizer, heeft dat verboden. En in 1787 is als gevolg van dat decreet een centrale begraafplaats opgericht in Assebroek. Dat betekende dus dat de doden moesten gebracht worden van de kerk naar die begraafplaats buiten de stad. En dat gebeurde met koetsen. Er zijn verschillende types van lijkkoetsen in onze collectie. Dat heeft te maken eigenlijk dat je vroeger verschillende klassen van begrafenissen had. Je had een eerste klas begrafenis, dat was dan voor rijke mensen, dat was voor belangrijke personen, een burgemeester, iemand van adel. En die werd met de lijkstoet eigenlijk meegebracht met een prachtige koets, getrokken door 4 tot 6 paarden, allemaal bekleed met rouwkleden, die we trouwens ook in onze collectie hebben. En je hebt dan de tweede klasse en de derde klasse. En telkens eigenlijk iets minder versiering, minder paarden, minder uitrusting en minder gevolg.